Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Ja, beste kijkers, het is weer zo wie het gezien, het zunken in de log, plantjes groen, vergompoten. Goeiedag. Anne? Ah. Hoi. Dit is het eerste wat ik doe. Nog over poten. Ja, maar toch niet te kerlig. Ik kan me even erin liggen, maar dat wordt te zwaar. Hè? Ja, maar goed, die moet gevuld worden. Hè? Ja, wat gaan we doen? Ja, wat gaan we vandaag eens doen? Geen idee, maar... Ik heb van alles nu gekregen. Ja? Ja, het wordt echt met de wijk schoner. En Wat? het groeit en het bleut. Het groeit, het bleut, het... ja. Dus het doet gewoon wat het moet doen. Ja. Ja, ik zag net al zo'n blauwe flitser over het Rijksweg rijden met de dak over. Ik zeg, de hele deur. Ja, zo is het doen. Maar nu gaan we even werken. Nu gaan we werken. Nu is het weer aan die arbeid. Ja. Wat is het bijzonderste wat ze nu juist binnengekregen? Ja, eigenlijk een heel schone bonsais. Mooie meer stammige Foutinia's. Bonsai, ja. Taxus Wie? Ja. Wie groeit zo hebt? Ja, dat heeft ook heel jaren tijd nodig voordat ze die vorm hebben. En dan wordt er dan nog eens gesnoeid. En dan wordt er bijgeknipt. Dus zo'n ding, ja, dat is toch wel een aantal jaren voordat ze deze vorm hebben. Ja, maar ik heb maar alleen een heel klein bonsaitje. Zo. Ja, maar ja, dus een kleintje, ja, moet gewoon verbannen. Hè. Ja. Maar dit zijn eigenlijk bonsais voor boeten. boeten. Ja, taxus, pinus. En die kan ik gewoon weer omplanten of wie ze dat doet? Natuurlijk is altijd weer het beste dat ze gewoon in een volle grond gaan zitten. Maar dit soort planten kennen ze ook als ze nu een grotere pot hebben. Kennen ze ook mooi in een pot. Voor in de kast kent je dadelijk even laten, zijn nog een paar hele mooie. Dus er is met heel veel verschillende soorten plantjes kent ze bonsais maken. Ja, dan hebben ze eigenlijk een voordeel. Als ze in de pot zitten, kunnen ze zeer makkelijk verplaatsen. Dan kunnen ze verplaatsen. Als Swintjes denkt van, goh, ik heb ze toch liever korter bij het huis, zitten ze korter bij het huis. En dan wordt het voorjaar en dan zitten ze weer fijn netjes op die terras. Ja, en als ze niet verslepen, maken ze een paar wieltjes onder de bak. Bijvoorbeeld, ja. Kijk, ik begin het te leren. Ja, begin ze te leren, ja. Ja, en dan even toen, we hebben natuurlijk weer een hele vraag uit Italië gekregen. Ieder jaar rond deze tijd, dit jaar een beetje later, want we hebben dit jaar natuurlijk weer een iets normaler voorjaar gehad. Dat zijn we niet meer gewend. En wat wil dat zeggen? Ja, het gaat langer koud, het gaat langer regen. En we zijn de laatste jaren een beetje heel erg verpest geworden doordat het behoorlijk warm wordt in maart. En dit jaar is het nu eind april. En ja, de lente begint zich langzaam nu pas te vormen. Ja, zo komt dat dan eigenlijk aan, zo wie die steed? Ja, zo komt het aan, zo wie de vrachtauto. Dus er wordt uitgeladen nu, dan is het hartstikke vol. Er zit ook alweer nu spillegoed in, wat we gaan poten voor natuurlijk hier weer als boom te laten groeien. Ja. En dat wil niet zeggen dat die al allemaal besteld zijn, of wat? Dit is eigenlijk allemaal besteld. Dus daar kunnen er geen meer van kopen? Ja, sommige wel, maar niet allemaal. Maar die buimpjes wat thuis stonden, die gaan weer nu bij ons in de kwikkerie planten. En voor een jaar of 5 dan kunnen die weer uitgeleverd worden. Ah, ja. Die moeten hier nog even doorgroeien? Die moeten hier nog gaan doorgroeien. Dat ze weer wat volwassener werden, dikker werden, hoger werden. En dan kunnen we weer die oedoen en dan nog weer doorverkopen. En een beetje wennen aan het klimaat, denk ik. Ja, nou, dit is gewoon allemaal, ja, dit is al gewend aan het klimaat. Ja. Want hier zit allemaal, ja, dat komt uit Italië. Zo wie ook die cipressen daar. Dus, ja, dat kan ik me niet voorstellen dat uit Italië komt. Ja, dat smaal gedeunt. Ja. Och, dat smaal buimpje been. Dus, hier staan ze in alle maten, zeg. Hier staan ze in alle maten soorten. Van klein naar middel naar groot. Dus voor iedere portemonnee is er ook het mogelijk. En voor iedere tuin is het mogelijk. Dus, wat zijn dat voor mooie buimpjes? Dat zijn blauwe regens, maar dan in boomvorm. Dus die zitten nu al in die trossen, die moeten natuurlijk nog uit gaan komen. Ja. Is dit jaar ook weer een beetje later dan dat we gewend zijn de laatste jaren. Maar die gaan zo meteen komen, die prachtige lange paars, blauwe of witte bloem. Ja, die hebben ze me al eens een keer ooit laten zien. Ja. Daar was ik bijzonder van onder de indruk. Ja, dat is mooi. Ja, Olaf. Dit was het natuurlijk op de bühne bij ons dadelijk. Hè. Als de grote artiesten komen, dan waren ze dat helemaal. Maar ja, dan moeten we nog eens een keer op hebben. Goed, dat is een kapper geweest. Ja. Ik zijn ook gesnoeid.
Ja, een beetje gesleurd, ja. ja. Ja, ik zei net. Ja. Ik was bijna niet meer kijken door. Stuit ik gewoon. Ja, hè? Ja. Ja, het is. Mag ook gezag werden voor de camera. Ja. Jawel, dat moet ook. Niet wegknippen, hè. Ja, de grote rode niet, wat is dat vergeet? Dit is een Japanse esdoorn. Ja, ik dacht al, de kijk een beetje spleeduig echt. Ja, bloodgood heet dat. Ah, zo. Dus nu ook inderdaad komen nu in de blaaier. Ja, het is gewoon een pronkstuk als ze deze in de tuin zet. Dus natuurlijk op mijn tuin die hangen een gigantisch grote. Maar die hebben we natuurlijk ook in kleinere maten, ook in verschillende bladvormen en in verschillende kleuren. Dus, Ja, wat is een behoorlijke manier van te verplanten, dat is er niet zomaar. Dit is minstens voor zo gaat komen. En natuurlijk wel voor iedere tuin is dat gaat mogelijk. Maar als jullie zo gaat komen kopen, dan adviseren we wel, zorg wel dat ze toes een kraan hebben, wat zich dat ding af kan laaien en die op de plek kan zitten, want dat doen we weer dus niet. Nee. Dus we leveren hem wel af aan de oprit. Ja, Maar we poten hem niet neer en we kunnen hem ook niet verslijpen toes. Dus dat is wel belangrijk. Oh, dat is ook werk van hovenier. Ja, maar meestal is dit soort dingen die komen hoveniers. Dus in het hoveniers hebben echt van die tuinen, die liggen echt gewoon gigantisch grote, prachtige tuinen aan. En dan zijn dit soort dingen die zijn er geschikt voor. Ja, dan is het helaas niks voor mij en Annie, want voor mij is 4 vierkante meter groot. Ja, maar voor Dick en Annie hebben we... Ja? Haha, maar dit past wel bij mij, hè? Nee, zo bij dich wel passen, Ton. Dus, Oh ja. maar goed, zo begint zo'n boom. En dat kan zo groot En werden? dat kan inderdaad zo groot worden als ze hem op de juiste manier dus kweken natuurlijk en snoeien. Natuurlijk lui die willen van, god ik wil niet dat er hoger dan 2 meter wordt en dan snoeien ze hem terug. Maar dit is eigenlijk... Oh, dat is nu zoals je vindt dat het klein blijft. Ja, dus er zijn ook weer tig verschillende soorten in. Er komen net pril uit het blaadje, dus die gaan dadelijk nog fijn uit groeien. Het hogere weer, groene. Dus Japanse esdoorn is eigenlijk ook best wel zeer gewild bij de lui in de tuin. Ja, dat is zeker, want die staat alweer in een hoop sek. Maar we kunnen nog even naar Spanje gaan. Laat eens naar Spanje toe gaan, want dan gaat TV11 binnenkort ook hier het hotel is uitgeboekt. Dus anders had ik je metgenomen. Ja, maar ik kom ook. Kom zo? Oh, dat wil ik gezellig. Oh, olé! Ja, kijk eens, hier waren ze dich weer direct meteen in... Jongen. Ja. Jongen. Ja, een hele nieuwe lichting met oliefboom, dikke stammen, meerstammige. Dus, Ja, maar dit is toch een aaierriede, of niet? Of wie moet dat zien? ik denk dat deze al toch zeker tussen de 150, 175, misschien zelfs al tegen de 200 jaar aangeeft. Ik durf het niet te zeggen, maar... Dus hij is iets jonger dan ik. Ja, Bino. Ja, dus dat heeft weer een andere vorm, die heeft ook weer... is meer stammig, dat is een beetje bonsai geknipte olief. Oh ja, ik zie het hoor, ja. Dat is heel apart. Ja, dat is heel mooi. Jongen. Er gaan er ook een aantal van Amici binnenkort. Ja. Oh, naar de beach. Naar de beach, ja. Oh, dan kom ik toch eens even kijken als ze staan. Ja, dus als ze bij de beach staan, dan kunnen we daar ons fijn zwanen letterlijk gewoon in het... Ja, en dan even kijken dat er oliefjes aan zitten. Een wienke erbij, je gaat oliefjes met helemaal prima. Van dat scherp grijt eroverheen. Dat weet zo wat ik allemaal bedoel, hè. Jongen. Wat een leven. Dit is wel een hele mooie, Isaac. Het is eigenlijk een ilex. Een ilex is de vervanger van de buxus. Dus met wie de meeste lui de laatste jaren overal de buxussen kapot gegaan zijn, werden natuurlijk ook ilex bonsai vormen gekweekt. Kleinere vorm voor de kleinere tuin of voor iedereen is voor ieder wat wils. Voor ieder wat wils. En hier werden nu ook haagjes van gemaakt. Dus we hebben nog een heel assortiment, verschillende wegtes. Ilex, vervanger van de buxus, voor een hekskever te maken. Ja, dat was toen met die rupsen was. Ga daar zet ik de foto. Klopt. Luister die rupsen geen Ilex? Denk het niet. Nee? Nee. Ik zal net zo in het Chinees geen Italiaans wilt. Ja, zo is het eigenlijk wel. Alhoewel, ja. de Italiaan waarvan de Chinees het gepikt, of heb je dat? Ja, dat zou wel kennen. Ja, de ries, de bami en nasi, jawel. Het zit allemaal in dezelfde richting. Oh ja. Maar... Risotto. Ja, risotto. Ja. Risotto, dat is wel lekker. Heel lekker. Ja, het is een aantal Italiaanse restaurants. Ultimato, hè? Ja, binnenkort kunnen we op de beach ook eens gaan eten. Dan eten we weer anders. Boehoe. Boehoe. Ja. Nou, dan laten we Toby, je beste kijkers. Ik zal zeggen, de volgende week zijn we weer terug. Ja. Op dezelfde golflengte. Hier aan de Rijksweg in Eck. Die Limburgplant. Nieuw Limburgplant. Diana Heidingen, blijf gezond. Ja, Ton ook. En terug geldt hetzelfde. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburgplant.